Steven Witteman, alhamdulillah. En Steven, ik hou al zoveel van deze broeder en ik ben al zo lang met hem in gesprek. En echt, ik kun je ik ben super blij dat hij moslim wordt, alhamdulillah. En ik hoop inshallah dat onze broederschap verbeterd wordt. Ik ga het even in het Arabisch zeggen doen. En dan zeg je mijn woord voor woord na. En daarna zal ik het weer in het Nederlands tegen je zeggen als uitleg, inshallah. Ja? Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ik getuig dat er geen God is behalve Allah. En ik getuig dat Mohammed de boodschap en profeet is van Allah. Takbir!